1. अस्सलाम वालेकुम। इसका नाम है काशिफ, इसका नाम है काशा। तो we gaan jullie leren hoe jullie Urdu spreken. Jullie leren schrijven, spreken en zelf lezen. Oh ja. Ja, dat gaan we vandaag doen. आप दोनों को उर्दू आती है? Nee, हाँ जी, बोली आती है, बोलनी आती, पर लिखनी वगैरह नहीं आती। लिखनी नहीं आती। Ja, onze moeder vroeg aan ons van kunnen wij Urdu spreken, schrijven en lezen. Wij zeiden van we kunnen wel spreken, maar niet schrijven en niet lezen. तो आज फिर हम उर्दू क्लास शुरू करेंगे। पहले हम सारी उर्दू लिखना सीखेंगे, Oké, फिर हम उर्दू को साथ पढ़ना सीखेंगे oké. और फिर हम देखेंगे कि उर्दू के लफ्ज़ों को जोड़ के कैसे पढ़ते हैं। Oké, we gaan vandaag leren hoe we Urdu spreken, schrijven en lezen, zoals ik al lang gezegd heb. En we gaan ook leren hoe we een woord in Urdu kunnen hakken. Dus dit wordt onze Urdu klas. Oké, en zullen we beginnen? Ja. अब हम शुरू करेंगे। उर्दू के जो अल्फ़ाबेट्स हैं, हरूफ तहज्जी जिसको उर्दू में कहते हैं, ये अलिफ बे और पे होते हैं। Kijk, wij gaan dan Urdu leren en onze alfabet in Urdu is niet A, B, C. Het is Alif, B en T. और कितने अल्फ़ाबेट्स होते हैं? तकरीबन 39 या 40 के करीब होते हैं, 39 या 40 ऑलमोस्ट। हम स्टार्ट करेंगे। आज हम सीखेंगे, पहले हम देखेंगे सारे अल्फ़ाबेट्स कैसे होते हैं, हरूफ तहज्जी सारे कैसे होते हैं। उसके बाद आज हम शुरू के 2 लफ्ज़ लिखना सीखेंगे। Oké, we gaan vandaag leren wat de Urdu alfabet is. 39 of 40. We gaan vandaag de eerste 2 woorden leren. और ये जो है ना सारे, ये सब के सब हैं उर्दू के अल्फ़ाबेट्स। Deze allemaal zijn Urdu's alfabet. हरूफ तहज्जी। In Urdu zeg je haruf tahaji. Dus we gaan de ABC, de alfabet natuurlijk. In Urdu gaan we niet van links naar rechts, maar we gaan van rechts naar links. Dus niet schrijven van wacht, ik deed dit of ik deed dit. Maar dat gaan we in Urdu schrijven, maar van rechts naar links. Dus we gaan dat schrijven en dan laten we een goede voorbeeld zien. Alif met A. Dus schrijven we die. Oké. अलिफ मद, अलिफ मद आ, Alif. Met A. अलिफ मद आ, Alif met A. Alif met A. Daarom doe je met A. अलिफ मद आ। Alif met A. हाँ, Alif met A. Alif met A. Alif met A. Gaan we ook leren nou. We gaan nou onze alif schrijven. Dus dit is alif. Alif en alif. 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 अलिफ। एक बिल्कुल सीधी लाइन ऊपर से नीचे की तरफ लिखें तो वो अलिफ बन जाता है। Een lijn van boven naar beneden, dat wordt alif.
अब हम लीगो की मदद से अलिफ और अलिफ मत आ लिखेंगे. Nou gaan we van de hulp van Lego alif en alif met a hierop schrijven. Alif. Alif. Alif met A. Alif. Met. Alif met A.